Ja, de eerste keer dat ik de nieuwe Dormer Pramet freesjes ging gebruiken, dat klinkt dan meteen weer cheesy, maar ze gingen er als een heet mes door boter heen. Zonder geluid maken, echt prachtig. Ging heel soepel, heel fijn in gebruik. We zijn hier in de haven van Drimmelen en wij van TU Delft Hydromotion Team zijn hier om onze waterstofboot te testen. En met deze waterstofboot willen we meedoen aan de Monaco Energy Boat Challenge 2022. Het probleem in de maritieme industrie is dat er heel veel uitstoot is, vooral van de grote containerschepen. En wij willen eigenlijk deze industrie inspireren om deze overstap naar een duurzame energiebron te accelereren. Dus wij laten zien dat het kan en we hopen dat onze partners, en misschien wij wel samen met onze partners, samen deze stap kunnen zetten naar een duurzame toekomst. We waren op zoek naar eigenlijk een leverancier voor onze verspanningsgereedschappen. Maar niet alleen dat, ook een beetje advies op het gebied van verspanningsgereedschappen. En daar helpt Dormer Pramet ons mee. Ze hebben ons voorzien van deze verspanningsgereedschappen, maar ook met een beetje advies over hoe we het goed kunnen gebruiken. En ook heel belangrijk welke verspanningsgereedschappen we moeten gebruiken. Want we zijn nog steeds een studententeam, we leren heel veel en zo leren we ook heel veel van onze partners. En zo is onze samenwerking vormgegeven. Ja, Dormer Pramet is in dit project meegegaan omdat het perfect past in de strategie. Milieubewust, innovatie, ja, dat past natuurlijk perfect wel op elkaar. Ruud is langsgekomen bij ons in de Dream Hall. De Dream Hall is de plek op de campus waar alle officiële Dream Teams zitten, dus ook onze werkplaats. En toen zijn we langs onze machines gelopen, ook de onderdelen die we willen maken. En toen hebben we een lijstje opgesteld met wat voor ons nuttig zou zijn omtrent verspanningsgereedschappen. En heeft hij ons advies gegeven op dat gebied. Zo is die levering van verspanningsgereedschappen uiteindelijk voortgekomen. Ja. Aan de tools die ik heb gebruikt zijn het vooral vingerfrezen geweest, een aantal boren en tappen om schroefdraad te maken in gaten. Qua materialen heb ik vooral aluminium bewerkt, een beetje RVS en wat messing en brons. Van messing en brons hebben we voornamelijk een aantal glijlagers gemaakt. Daarbij hebben we bijvoorbeeld de boordjes goed kunnen gebruiken. En van het aluminium heb ik veel van mijn eigen systemen gemaakt in de boot. Vooral om materiaal te clearen heb ik heel veel vingerfrezen gebruikt. In heel veel van mijn onderdelen, eigenlijk alle onderdelen die ik heb gemaakt, heb ik schroefdraad moeten tappen. En daar zijn ze heel erg van pas gekomen. De voornaamste onderdelen die ik heb gemaakt in de boot, vooral uit aluminium, heb ik de height control modules gemaakt in de boot. Die zorgen dat wij op de juiste hoogte vliegen. Dus die moeten erg robuust en stabiel zijn. En daar is hoge precisie bij vereist. En dat heb ik hiermee voor elkaar weten te krijgen. In dit project hebben we deelgenomen door gereedschappen beschikbaar te stellen. Nou, waar ze met volle tevredenheid, met wat ondersteuning waar nodig gebruik van hebben gemaakt. En in de toekomst gaan we gastcolleges geven op verschillende locaties van de TU. Om de verspanningskennis op een hoger niveau te brengen. En onze naamsbekendheid natuurlijk vergroten. We hopen met ons project in Monaco te laten zien dat zelfs wij als studententeam in 1 jaar een duurzame boot kunnen maken. En we willen eigenlijk de hele maritieme industrie inspireren, bijvoorbeeld ons partnernetwerk, maar ook iedereen daarbuiten, dat het helemaal niet zo moeilijk is om een boot duurzaam te maken. En dat het echt kan en dat er echt een toekomst in zit.